WhatsApp en dan was een ding dat dat doorgeht. Maar het is vooral als een beetje wat voor dit Goed te zien? Heel jonge beleid. ja, weer wedstrijd. Die toemaans op mine 4. Oh, dat is Hij moest op de link. ik stil in een. Bulling away. Hoi, Michael. Allee. Bulling away. Waar moeten ze vandaan komen? Bezel. Bezel. Ik heb geen Facebook, dus ik kan het niet streamen. Ja, wat heb ik dan? Ah ja, dat is het. Kijk eens, is hij toch? Ja, jongen. Oh, is ook jullie ook bij een regel? Hoi, Bas. Michiel, jongen. Ja, dat is goed altijd. Ja, dat is goed, jongen. Dat is goed. Zo. Hoi. Dank. Ik moet een beetje op. Nee. Ik ben hoe noem ik dat straks? Oh, PA kan bouwen. Is gewoon naast de camera houden. Ja, nee, dat moet ik inderdaad. Maar ik ook niet Alex met? Alex Jansen? Alex Jansen klopt. Ja. Weet je net, is Ook weet niet. Ja, ik ken het woord. Oh ja? Oh ja, heel goed. Maar je wilt het gestreamd dan nog net? Ja. Oké, maar dat was het niet. Oh, op zijn linkje heeft net toevallig. Ja, ik weet niet of die gedeeld werd, maar dat werd gezien op Facebook. Dus, Oké. Al is het weg, maar ik weet niet wat op snelheid of iets anders. Oh ja, maar dat is wel mooi. Dat is wel wel fijn. Ah ja, ik ken ze Alex maar goed. al deze week en Alex was maar 98. Oh, dat is wel een oké. Nou, in principe hoef ik straks alleen erin. Ja. Ja. Maar ik hoef het mee, hoor. Ik kost niet meer ruzies in de kop. Wat zeggen we hier voor de morgen? Ja, wat denk je nog? Dat ding is, ik bedoel, als je kies voor de bot gaat. Ja, ik ga. Kom ik mensen oké. Vandaag weet je Kjell waar is vandaan? Michiel. Ja, ik ken ja, moest ik Jos volgens mij ja, dan moet je daar niet heel veel Ja, ik zou zeggen, zet weer maar aan. Dat is goed.
achteraan. Nee, L. Dus een livestream licentie op YouTube afgesproken. Eigenlijk duurt 3 dagen geleden geleden, maar ik ben helemaal hard wel. En we moeten even kijken naar iets. En wat heb je persoonlijk Facebook mogelijk? Oké. Ja, ja, nee. Spelt je om dus dan. Ja. Het zit daar lekker. Ja, het zijn spannend. Goeie. Dan is je Is er nog een ander wifi-netwerk waar we misschien op kennen? Want hij valt steeds weg. Bang dat het trouw is. Oké. Hier binnen we niks. Ja, er zingen wel anderen tussen, maar ik weet niet veel. Ik heb Ik heb ZXELDE, dat is ja, de behoren ik weet niet wat erin helpt. Ik zou kunnen zeggen, dat is sowieso. nee, dat heb ik niet. Ja, als ik dan zelf als ik niet op wat is, Ja, internet, ja. ja, dat is tegenwoordig. Hoe kan je dat niet beginnen als ja. Volgens mij is geen tijd meer dat het nog tijd is. Ja, vandaag misschien. Zo'n werkdata of ja, die voor gigabyte hebben ze nog. Oh, ik dacht dat je Ja? Oh ja, die zo. Ja, maar livestream die hebben dadelijk op. Ja, maar we zitten met 8 man op een kwartier. Ik heb zo'n noepers met. Hé, ik heb zoiets gevroken. Dat was toch aan de bovenaan gezet. Ja. Je moest verplicht een show hebben. Ik kan niet eens koffie drinken daar. Oh. Maar ik heb de telefoon laten liggen. Zijn we er? Is er beter?
Gaan we koffie drinken of niet? Huh? Gewoon een half uur. Goeiedag. Hey. Wensorganisatie. Dat is een soort van. Kijk, ik ga even informatie geven, maar ik weet alleen maar dat we om half beginnen, maar dat is eigenlijk niks. Om half begint het hier, hè? Ja, maar hebben jullie een pauze? Ja, ja, dat is eigenlijk een kijken voor naar hier staan en pauze volgens mij. Staan dus ik even gewoon naar vrijstelling van pauze. Van 17 uur voor althans ja, dat zou ongeveer zo bezig zijn. Half negen. Ja, zoiets en dan wordt de pauze een uur, zo'n uur. En dan dus half negen pauze? Ja, dat gaan wij nog tot Ja, precies. Nog een keer voor de bal. En dan daarna. na boven. Pauze was 20 minuten, dan 20 over 8, dus 20 voor 9. Dan ongeveer 5 uur en dan Iedereen moet betalen. Dat is misschien camera gemaakt als we tevoren. We hebben alleen maar cash. Als we het in kunnen. ja, dat is oké, Ja, dan Het standpunt. en niemand, iedereen betaalt, dus de organisatie, iedereen moet cash betalen. Ja. Er hoeft niets geschreven, Nee, niet want in wij marges. nee, we betalen niet. Oké, dan wil ik voldoen. Want er was wel iets van, is dit de werk als het
Jullie kan nog. Ik hoor Luc. Hoi. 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 Sure. Hoi. Ja, zeker is de jas gebied. Dan mag ik eens goed oplezen.
De BBV. Ja. Wacht, Luttels, L-2, TLS. Ja, is Hoe weet je het? En echt politiek is ook wel. leuke naam. Ik kwam net weer. Zeker. Oh ja, ja. Oké. Ben je dat situatie? Zeker. En dan heb je de deur dus. Alsjeblieft, ik heb er nog eentje bij. Dan moet je daar even een rol voor eens afpakken. Veel niet bij. Er is in de Ik denk dat het concurrentie is er Is het bovenaan? Jeugd. Zeg je jeugd. Ja, je zegt. Zeg, kom maar maaien, Dat is een mega duur, ja. Dat is een mega duur. Maar we kunnen hier niet zeggen, want dan pakken ze dat niet kunnen doen.
Ja.
Dat is toch raar? Ja, heel even, meestal denk ik, kies het pas. Iedereen Ja,
En niet staan van Nou iedereen, wat leuk dat jullie zijn gekomen naar de jongerendebat over de Provinciale Statenverkiezingen. Jullie zijn met een hele hoop mensen hier, hartstikke leuk dat jullie allemaal zijn gekomen. En vanavond gaan we met 7 partijen in debat. We gaan in debat met VVD, het CDA, BBB gaan in debat, maar ook de PVD, de D66 en de GroenLinks zijn aanwezig. Volgens mij heb ik het allemaal. Weet ik iemand? Oh, Christen natuurlijk, sorry. Helemaal vergeten, excuus, het spijt me, hartstikke sorry. Nee, maar we hebben er zin in vanavond. Ik wil jullie graag van harte welkom heten. We hebben Luc Wielands, oud-burgemeester van Brunsum. Ook ooit begonnen in de politiek in Sittard. En tegenwoordig zit hij in Venray om een kantoor de hoge beheer te zijn. De burgervader van Venray. En we geven hem ook graag het woord. En ik ben benieuwd wat jullie van vinden vanavond. Dank u wel. Dank u wel. Nog even correctie. Venray, dat is inmiddels gestopt. Dat kan je niet weten. In de politiek kan het soms razendsnel gaan. Ik werk tegenwoordig als docent maatschappijwetenschappen aan het Vista College en met veel plezier. Allemaal jonge mensen die graag hun eindexamen willen halen voor het VWO en de HAVO. En een prachtig vak natuurlijk maatschappijwetenschap, dat zal u ook allemaal aanspreken. Inderdaad, op mijn 26e had ik me een keer gemeld bij een vergadering van een politieke partij en voor ik in de gaten had, zat ik in de gemeenteraad. Dat kan soms gewoon heel snel gaan. Dat kan je ook overkomen. En ik moet zeggen, ik heb dat altijd ook met heel veel plezier gedaan in de politiek. Ik vind het ook heel leuk om hier vanavond zoveel jonge mensen bij elkaar te zien. Het kan zo gaan. Van Sittard kwam een keer dat ik gevraagd werd om wethouder te worden in Maastricht. Ook dat was een prachtige tijd en in die tijd is het toch wel leuk om te vertellen. Toen kwam er zo'n meisje een keer, die kwam langs en die wilde een keer koffie drinken. Die vertelde van heel verlegen van ik zou ook wel graag in de politiek willen. En ik heb daar wel een beetje kennis van, met de familie en zo, van alles. En ze heette Vivian. En zij dronk koffie en even later waren er weer eens verkiezingen en ze deed mee. En ze werd fractievoorzitter en daarna werd ze wethouder en ze is inmiddels staatssecretaris. En met regelmaat in beeld Vivian Heijnen als staatssecretaris. En iedere keer als ik haar zie denk van, is toch wel erg leuk dat je haar zo hebt zien groeien. Dat is niet voor iedereen weggelegd, dat ga ik er maar meteen even bij zeggen. Want hier zitten natuurlijk allemaal ambitieuze mensen die vast iets willen, iets bestuurlijks, iets moois. Maar weet één ding, het maakt eigenlijk helemaal niet uit of je nou staatssecretaris wordt of gemeenteraad zit of gewoon actieve burger. Wat ik fantastisch vind, dat jullie allemaal op een of andere manier opstaan en verantwoordelijkheid pakken. Want dat is het wat je natuurlijk doet als je aan de slag gaat in het openbaar bestuur. En dat is vandaag dat helemaal volgens mij niet sexy. Dat is helemaal niet iets van, wauw, dat is leuk. Hè? Want voor je het weet sta je met ik weet niet wat allemaal in de krant. Voor je het weet heb je journalisten achter je met een hoop gedoe. Voor je het weet heb je een vuurtje in de fractie wat je moet proberen te handelen. Kortom, er zitten zoveel gekke dingen aan. En aan de andere kant, als het ooit nodig is geweest, dan is het nu dat jonge mensen opstaan en zeggen van, ik durf verantwoordelijkheid te pakken. Ik sta op en ik pak die. En ik ga me daarvoor hard maken voor welke manier het maakt me niet uit. Ik vind het allertop dat jullie hier zijn vanavond, dat jullie dat ook willen doen. Echt grandioos.
Ik wil toch ter opwarming nog heel even, ja, ik ben natuurlijk nu docent maatschappijwetenschap en we hebben het daar vaak over staatsvorming, van waar komt dat nou eigenlijk vandaan? Wanneer is nou zo'n staat geboren? Ja, in alle simpelheid zou je kunnen zeggen, je had wel eens een kasteel en een boer en die waren een beetje van afhankelijk van elkaar en ze investeerden samen in wat collectieve voorzieningen. En de kasteleer zei van, ik bescherm jou als het spannend wordt. En die boer zei, oké, dan krijg je van mij te eten als ik weer wat moois gemaakt heb op het land. Dat was een tijd nog dat we heel veel dingen niet konden verklaren. En dan was er onweer of er was wat branden van, en dan keek men naar de hemel en dan dacht men, oh God, wat hebben jullie met ons gedaan, wat hebben wij verkeerd gedaan, dat wij zo gestraft worden. Er waren ziektes en ik weet niet wat, alles kwam voorbij. Maar men keek altijd naar de hemel en men smeekte om geduld of vergiffenis of wat dan ook. Men keek naar dit. In de tijd van de industriële revolutie liep dat helemaal af. Er stond ene Max Weber, een Duitser, die stond op, dat was eigenlijk de eerste echte grote socioloog. Die stond op en die zei van, wij moeten naar de onttovering van de wereld. Het is namelijk iets daarboven. Wij gaan rationaliseren, wij kunnen in de tijd van de industriële revolutie, wij kunnen ineens alles maken. Wij hebben fabrieken, wij maken alles. Wij moeten niet naar boven kijken, wij moeten naar elkaar kijken. En dan kunnen we dingen gaan maken. En dat was in die industriële revolutie, kwam er dan wat kan en dan krijg je het invoeren van het kiesrecht en je krijgt van alles. En dat is allemaal nog een tijd dat we naar elkaar kijken. Wij zijn nu in de tijd terechtgekomen dat we niet naar boven kijken, wij kijken bijna niet naar zo, wij kijken zo. En we lopen zo door de wereld en we laten ons sturen. En als het apparaat zegt dat je linksaf moet of rechtsaf moet, dan doe je dat maar, want dat staat ook op dat apparaat. Digitalisering heeft gigantisch om zich heen geslagen. En dat zorgt er soms voor dat we in een samenleving zitten die zich helemaal hier heeft toegelegd op dat apparaatje. En denkt van dat gaat ons wel verder brengen, maar dat is niet zo. Dat weet je wel als je erover nadenkt. En toch doen we het allemaal. Ja, dus eigenlijk denk ik van die Max Weber die had het over de onttovering. Maar wat mij betreft moet het weer een tijd van onttovering worden. Dat we niet daarnaar kijken, maar opnieuw weer naar elkaar. Dat we stoppen met polarisatie. Er zijn er ik weet niet hoeveel partijen, maar dat we in ieder geval ervan uitgaan dat er partijen zijn die samen iets willen doen, verantwoordelijkheid pakken en een land sturen. Dat gaan we vanavond doen. Ik ben heel nieuwsgierig wat jullie allemaal te vertellen hebben over een aantal stellingen. Dadelijk worden er iedere keer 3 mensen naar voren gevraagd per partij, of soms 4. En dan gaan we die stelling, de revue laten passeren, iedereen kan zijn verhaal vertellen. En wat je in campagnes altijd ziet, is dat mensen juist heel erg scherp willen vertellen wat de tegenstellingen zijn. Dat maakt namelijk het debat spannend. Ja, dat is allemaal wel waar. Maar ik vind het ook wel interessant om vanavond van de mensen te horen van, als jij dat nou vindt, heb je dan iemand, een partij waar je aan denkt, waar je dat dan samen mee zou willen doen? Want daar gaat het uiteindelijk straks echt over. Nou, als je iets wilt doen in het bestuur, dan komt het altijd per definitie op samenwerking uit. Dus die vraag, let op, die komt er eigenlijk de hele tijd achteraan. Denk er nog wel vast over na. We gaan beginnen. Hebben jullie er zin in? Ja? Oké. Dan gaan we beginnen met de eerste stelling. Even kijken, waar is het papiertje? Ja, je moet wel weten, ik ben gisteravond gebeld. Ja, maar is er een journalist trouwens? Hij is wel uitgenodigd. Oh, ze zijn wel uit. Maar ik vond het. Ja, oké. Nou, ik ga even stelling opzoeken. Voor die stelling wil ik in ieder geval de VVD, de BBB, GroenLinks en D66 uitnodigen om naar voren te komen. En dat zijn, als ik het goed heb, namens de VVD is dat Sjoerd Maillet, Sjoerd Nuppels. Dat is voor de BBB, even kijken, die naam heb ik net gehoord, dat is Bart Luttels, ja. En dan hebben we GroenLinks, dat is, daar hebben we kennis gemaakt met elkaar. Ja, dat heb ik begrepen. En dan hebben we nog D66. Ja, dat denk ik. Kijk eens aan. En D66, dat is ook een nieuwe naam. Ik moest even wennen, want je bent van de Stoot. Ja, van de Stoot. Ja, dat is toch wel leuk voor een avond. Ja, toch? Ja, dat is chic. Het grapje maakt natuurlijk iedereen. Natuurlijk. De andere is altijd een beetje stoet. Nee, maar dat zou je voor je niet horen.
Nou, ja, we gaan gewoon even het rijtje af. En eigenlijk is het wel aardig als jullie gewoon meteen even in 2-3 volzinnen zeggen wat je ervan vindt. Ja, even als opwarmen naar het publiek, dan houden we een plekje in gewoon. En dan gaan we met elkaar aan de slag. Ja? De stelling, let op, we gaan bij jou beginnen zo meteen. De stelling is, Limburg moet inzetten op de bouw van een kerncentrale om de energietransitie te bewerkstelligen. Moet inzetten. Wat we moeten doen is verduurzamen. En we moeten dus doen wat moet gebeuren om dat voor elkaar te krijgen. En als dat betekent een kerncentrale bouwen, dan is dat ook zo. Ik geloof dat D66 eerder staat achter wat meer betrouwbare en veilige methoden, zoals zonne-energie, zoals windenergie en misschien ook waterstof dat afkomstig is van de Noordzee. Maar als het zover komt dat we een kerncentrale zouden moeten bouwen om onze klimaatdoelen te halen, dan vrees dat we geen keuze hebben. Oké. Nou, hoe kijkt D66 nu? D66 die is al geweest, maar Sorry, neem ik ik denk wel. mag één dag voor. Ik wil het beginnen met de overeenkomst. Ik denk dat we het wel voor een deel kunnen vinden met D66. Maar wat ons betreft mogen we wel wat harder instellen. We moeten zeker kerncentrales bouwen. Juist de tijd waarin we nu zitten, waarin oorlog is in onze achtertuin op ons continent, waarin we zien dat we afhankelijk zijn van één land, van één energiebron, zien we dat er inderdaad een mix nodig is. Die mix aan energiebronnen. En één van die energiebronnen is wat de VVD betreft kernenergie. En wat ons betreft moeten we dan ook inzetten op kleinschalige kerncentrales op de industrieterreinen hier in ons Limburg. Oké, dat even voor de aftrap. Kom zo bij wat de kleine kerncentrale, dat klinkt bijna knuf, maar ik denk dat Jana daar iets anders over te vertellen heeft. Jana, wat vind je daarvan? Voor de verandering. Ik had ook liever eenheid gewild, maar dat is soms niet mogelijk en wat lastig. Maar als GroenLinks zijn wij wat sceptisch over kerncentrales, vooral omdat de bouw erg lang duurt en omdat er andere laagdrempelige manieren zijn om energie op te wekken. Denk bijvoorbeeld aan zonne-energie, aan windparken. En wij willen liever daarop inzetten dan wachten totdat de tijd rijp is om een kerncentrale goed te laten werken. Oké. Ja. Dan gaan we naar de boer-burgerbeweging. Het is vast de allereerste keer dat wij, voor mij wel, maar eigenlijk iemand van de BBB kennis kunnen maken. Dus wij zijn heel nieuwsgierig naar jouw reactie. Dankjewel. Ja, ons lijsttrekker Annetje is al vaak aan de televisie geweest hoor, maar van de jongeren hebben we nog niemand gehoord. Gewoon een paar goede dingen, alleen denk ik dat we één ding vergeten. En D66 zei al, we hebben betrouwbare energie nodig. En er is maar één betrouwbare energiebron. Duurzame energiebron, dat is kernenergie. Zonne-energie is niet betrouwbaar, windenergie is niet betrouwbaar, windturbines draaien alleen als de wind waait. Zonne-energie is er alleen als de zon schijnt. Kernenergie is de enige betrouwbare energie die we in de toekomst CO2-vrij kunnen gaan gebruiken. Dus kernenergie moet in onze energiemix in de toekomst. Oké. Het is geen alternatief. Oké, want jij staat ook echt je staat ook echt op de lijst. Ik ben nummer 12 van de Provinciale Staten van de kandidaten. Ja, maar je gaat ook echt voor de voorkeurszetel of zeg je nou, ik heb er al vertrouwen in dat die zetels vanzelf moeten. Ja, als ik ze niet haal, ondersteun ik wel. Ja, oké. Je bent er helemaal klaar voor, je hebt er zin in. Ja, zeker. Ja, mooi. Ja, nou misschien toch even terug naar Jaren, want ja, het meest kritische geluid is natuurlijk voor jou, vanuit GroenLinks. Kun jij nog iets zeggen, wat is nou dat verschil? Want ik hoor dat vaker mensen zeggen, ja, grote kerncentrales en kleine, nou, ik kan me daar fysiek wel wat bij voorstellen. Maar is een kleine kerncentrale dan wat meer overzichtelijker? En is dat dan veiliger, of is dat dan beter, of is dat voor jullie wel acceptabel? Er zijn nog niet heel erg veel kleine kerncentrales, ze heten volgens mij SMR's, Small Modular Reactors. En ze zijn nu bezig in het Verenigd Koninkrijk om er één op stoom te krijgen en dat zal waarschijnlijk rond 2027 klaar zijn. Ook in de VS zijn ze ermee bezig met de ontwikkeling. Maar het ding is dat ze nu pas in ontwikkeling zijn daar. En het waarschijnlijk nog later op de markt komt in Nederland. We hebben een man die heel erg kundig is, hij heet Wim Turkenburg als ik het goed heb. En Wim heeft dus gezegd en een onderzoek gehad in Groningen van tevoren van hoe ligt dit precies, is dit mogelijk, hoe lang gaat het duren. En hij zegt eigenlijk dat het ongeveer 2040, 2045 zal zijn voordat überhaupt zo'n centrale af is. En dat is voor ons echt te lang. Ja, dat is inderdaad, dat is wel heel ver weg. Nou, maar jullie waren wel heel grote voorstanders. Hebben jullie dat in de gaten dat dat heel lang kan gaan duren? Hoe kijken jullie dat tegenaan? Hoe moeten we dat in de tussentijd doen? Nou ja, ik hoor je weer het verhaal van het duurt lang, maar daarom is toch geen juist Diederik Samsom, 12 jaar geleden al. We moeten kerncentrales bouwen. Nou, als hij dat toen gedaan had, waren we nu enorm blij geweest. En die windmolens, daar kunnen we inderdaad van mee. We moeten inderdaad een mix investeren, maar alleen met die windmolens, alleen met die zonnepanelen, daar komen we er inderdaad niet mee.
Als we kijken naar één grote kerncentrale. Zeg, Sjoerd, maar toch even, zei je nou Diederik Samson? Ja, ik zei Diederik Samson. Ja, en nou ja, we mogen wel spreken ondertussen over de linkse monnik. Ja, daar gaan we over spreken. Ja, maar dat is zo dus wel. En juist dat hij dat genoemd heeft, als hij dat niet gedaan had, dan had het er nu gestaan. Maar ik wil niet spreken over het verleden, we spreken over de toekomst. Dan kunnen we zeggen, stel dat uit, maar we kunnen het ook nu juist aanpakken. Er is genoeg reden voor optimisme, maar het moet ook reëel zijn. En we kunnen inderdaad windmolens bouwen, dat moeten we zeker doen, op plekken waar het draagvlak voor is. Iedereen wil windmolens, maar niet in de achtertuin. Zo realistisch mogen we ook zijn. Maar juist die windmolens, van het grootste type windmolen, hebben we er zo gemiddeld ongeveer 600 nodig om tegelijk te staan in één grote kerncentrale. Waar gaan we die kwijt? Waar gaan we die kwijt in ons mooie Limburgse heuvellandschap? Dat vraag ik me af. Nou ja, over het heuvellandschap wil je heel mee. Nou, overigens meer dan 30% draagvlak voor dorpen om windmolens te plaatsen, dus die komen geloof ik wel kwijt. Als het aankomt op die kerncentrale in Limburg, jullie zijn dat ik ben een voorstander, niet zozeer en dat ik per se een kerncentrale in Limburg wil hebben, maar een voorstander om ons klimaatdoelen halen. Zoals ik al zei, dat betekent dat dat moet dat. Ik begrijp dat GroenLinks huiverig is voor een kerncentrale, ook omdat ze lang duur om te bouwen. Er zijn denk ik een paar factoren waar rekening mee houden. Dus bijvoorbeeld de groeiende energievraag, dat lijkt misschien nu niet nodig, dat kan over 20, 30 jaar misschien wel zo zijn. Als het dan zo is, hebben we nog steeds die kerncentrale en lopen we nog steeds achter onze doelen. Dus het is ook enigszins een voorzorgsmaatregel voor de toekomst, een bepaalde bescherming. Daarnaast vind ik wel even, de VVD wil blijkbaar heel graag een kerncentrale in Limburg hebben. Ik geloof dat we bij Zaltbommel, we hadden als het goed is al een plek in Nederland besloten waar we een kerncentrale zouden bouwen. Dan vraag ik me even af waar de logica nou vandaan komt dat die per se in Limburg moet, als we al als land zijnde hebben besloten dat we al een goede plek daarvoor hebben gevonden. Nou, blijkt nou uiteindelijk dat we ene nodig gaan hebben in Limburg, zoals ik zei, dan zijn we misschien ervoor als het nodig is. Oké, mag je daarop reageren? Zeker. Inderdaad, er komt wel een grote kerncentrale in Borsel, dat gaat waarschijnlijk uitgebouwd worden, dat is besloten, juist omdat de infrastructuur, die ligt daar. Op die plek is ook draagvlak voor, maar juist op bedrijventerreinen, daar moeten we kijken naar kleinschalige kerncentrales. Anders is het gewoon niet realistisch om met de doelen die er nu liggen, die wij ook willen halen, om onze maakindustrie intact te houden. En juist die maakindustrie, die heeft Limburg groot gemaakt en die moeten wij koesteren. Het grote probleem is dat die kerncentrale, wat D66 zegt, in Borsel komt. En dan worden weer 2 kleine kerncentrales. We gaan niet onze energiemix omhoog gooien met heel veel kernenergie. Dan worden weer kleine centrales, we worden geen echte kleine SMR's, maar weer een kleine centrale. En we gaan in de toekomst CO2-vrije energie nodig hebben. Die moet van kernenergie afkomen. Dus die centrales moeten ergens gebouwd worden. Als wij hier in Limburg kijken op grote bedrijventerreinen, kijk naar Gemelo, de infrastructuur ligt er. De bedrijven hebben de warmte nodig, de elektriciteit nodig. En zelf hebben we er ook baan bij als we financieel erbij gebaat zijn. Dus ik zie niet waarom we deze Limburg niet kunnen faciliteren. Dus jij zegt ambitie omhoog en zet de tanden erin, zorg dat er meteen stevig ingezet wordt op kernenergie. Want dat zeker, we hoeven als provincie niet er zelf gaan betalen en zelf er neer te zetten, maar we kunnen de landelijk zeker aanspreken om te faciliteren. Ja. En het is uiteindelijk ook gewoon een schone energiebron die constant is en waarmee je met warmte en elektriciteit alle kanten op kunt, plus waterstof. In de toekomst nog, dat is perfect voor een chemische sector, zoals bijvoorbeeld bij Gemelo. Dus ik zie niet waarom we dan niet samen met die bedrijven naartoe kunnen werken. Mag ik er even op ingaan? Jazeker, nou ik wil ook nog wel even over Jacob vragen. Want ja, als je nou even naar jouw verhaal luistert, is het dan een optie dat we überhaupt helemaal zonder kernenergie kunnen? Of zeg je van nou, er zal misschien toch iets bedacht moeten worden? Ik denk ook overigens dat het belangrijk is om te kijken naar wat het energienet op dit moment aan kan. En we zien dat in Limburg en Brabant er een overspanning is op Tennet. En waar gaan we al deze energie kwijtraken? Dat is ook een vraagstuk wat we mee moeten nemen in het feit dat we wel of niet een kerncentrale willen bouwen. En wat ik denk is dat het belangrijk is dat als we toch een kerncentrale overwegen, dat we kritisch kijken en wel blijven investeren in andere vormen van energie. Zoals wij die graag zien, dus zonne- en windenergie. En dat dat niet achterblijft, omdat we een kerncentrale bouwen. Kernenergie mag natuurlijk niet uitsluiten, maar de huidige overbelasting van het net komt door die groene vorm van energie. En bij een kerncentrale heb je het voordeel dat je huidige infrastructuur kunt gebruiken. En bij windenergie en zonne-energie zul je altijd externe elektrificatie uit moeten breiden naar de plekken waar je het wil hebben. En de kerncentrale kun je op meer plekken bouwen. Oké, ja, dankjewel. Ik ga even naar Jeff en dan kijk ik ook nog even samen. Als er iemand hier zit op hete koeken waar ik heb een vraag, dan schroom niet.
Daar is er wel een. Ik kom zo bij je. Ja. Eerst Jeff. Ik zou even graag van de BBB willen weten, mochten wij nou in de vorm van waterstof energie kunnen importeren, of van de Noordzee, of bijvoorbeeld landen zoals Frankrijk of Spanje, zou je dat liever hebben dan een kleine kerncentrale op Kennemerland? Want het is wel degelijk een mogelijkheid. Onze minister van Klimaat en Energie is laatst nog in Spanje geweest om te kijken naar langetermijn import van waterstof. Waterstof is geen energie. Nee, dat is Waterstof is een energieopslag. Dus als je waterstof gebruikt, dan heb je of vanaf kolen, of vanaf gas, of vanaf zon, of vanaf wind, of vanaf kernenergie. Maar moeten wij een energiedrager, dus het is geen alternatief. Het is een andere optie om een energiedrager op te slaan. Volgens moet je die omzetten in elektrificatie. Dus doe je het door middel van elektrificatie. Gooi je zo'n 80% van je energie weg met de huidige techniek. Zet je het om een warmte, gooi je ongeveer 30 à 40% van je energie gooi je weg. Dus ik zie niet wat je misschien een alternatief is, energiedrager tegenover een producent. Je mitigeert het gevaar van kernafval en kernenergie in je provincie. Dus dat is misschien wel een afweging die we zouden moeten overwegen. En daarnaast. Ja, maar dus dat maakt waterstof nog geen alternatief. Waterstof is geen alternatief voor een energieproducent. Het wordt opgewekt op basis van wind- of zonne-energie, zoals ik zei in landen zoals Frankrijk en Spanje. Dan is het alternatief wind- of zonne-energie en niet waterstof. En waterstof is te traag. Ja, maar mijn vraag was: ben je een voorstander van als we omgezette energie, zoals jij het dan noemt, in de vorm van waterstof zouden kunnen importeren, om bijvoorbeeld faciliteiten zoals Kennemerland te kunnen laten draaien, want de naftakrakers verbruiken gewoon heel veel energie, wat je niet met wind- en zonne-energie kan opwekken. Ben je dan een voorstander daarvan in plaats van een kerncentrale? Stel je nou voor dat die mogelijkheid er zou zijn? Het is niet in plaats van, we moeten allebei noemen net op waterstof, waterstof ook opwekken kernenergie. Ik denk niet dat het een koosbehoefte zijn. Wacht, een heel kort antwoord, want je weet er godelijk veel van. Je wilt nog even reageren. Ja, heel kort, want we hebben ook Ik vraag me af, waarom zouden we weer afhankelijk willen worden van die andere landen? Wij kunnen zelf met een kleine kerncentrale, kunnen wij die waterstof, groene waterstof, hier produceren. Met die knappe kop die we in Limburg hebben. Waarom gaan wij dan Kennemerland juist afhankelijk maken van het buitenland, terwijl we het zelf kunnen? Ik denk dat we het niet moeten willen in de tijd waarin we nu zitten. mooi opmerking, dankjewel. Goeie aanvulling. Dan is daar nog een vraag. Ja, goedenavond. Ik heb eigenlijk een vraag voor de VVD en voor BBB. Want normaliter is altijd de belofte geweest van kernenergie. Het is inderdaad betrouwbaar, omdat je niet het waait niet altijd, wordt altijd gezegd bij windmolens, en dan zie je wel zon bij de zonneparken. En bij kernenergie wordt dan gezegd, dus 24/7 is het beschikbaar. Het is niet weersafhankelijk. Maar vorige zomer is dat gebleken. In Frankrijk, er werd gezegd, in Frankrijk hebben ze heel veel kerncentrales. Maar in Frankrijk was het zo droog dat de rivieren uitdroogden. Er was niet genoeg water om de kernen van kerncentrales af te koelen. Kerncentrales moesten dicht. Dus dan haal je toch, ja, het argument is dan kerncentrales zijn heel betrouwbaar. Maar als de zomers heel droog zijn, en dat zijn ze de afgelopen tijd in Nederland, er is een watertekort dan, dat haalt toch het hele argument weg van kerncentrales zijn toch dan zo Ja, daarom hebben de VVD en ik over daarom hebben de VVD en ik over SMR's. SMR's zijn kleine reactoren die op lucht kunnen koelen. Lucht koelen kan altijd, die worden berekend dat ook in de zomers 40 graden je kan koelen. In Nederland, in Limburg is er onderzoek geweest naar koelwatercentrales. Dat kan niet, we hebben te weinig koelwater in Limburg, dus die gaan we niet plaatsen. Het risico gaan we niet nemen. Plus in Frankrijk was het geval dat er al 14 jaar geen onderhoud was gedaan, wat we natuurlijk in Nederland niet gaan doen, gaan we fatsoenlijk regelen. En we gaan de centrales plaatsen die dat probleem niet hebben. Ja, oké, sure. Nou, ik merk dat mijn collega goed in de stof zit, dus dank daarvoor. Dat mag ook gezegd worden. Met hem eens, we moeten in die kleine kerncentrales investeren, waar inderdaad het koelsysteem op een andere wijze is vormgegeven. Maar ik hoor je weer vanuit de zaal argumenten waarom we het niet moeten doen. Maar er zijn tal van argumenten waarom we ook juist de windmolens niet moeten doen. Dat horen we niet. Het is gewoon een principe kwestie voor sommige mensen. En daar moeten we nou echt overheen stappen. Ik vind echt dat we daar vandaag mee moeten beginnen. Hoe eerder we beginnen, hoe beter. Sjoerd, dankjewel. Ja, jullie willen natuurlijk ook heel kort reageren. Ja? Ik zeg kort reageren. Ja, dat weet ik. Wil ik dat? Ja, dat doe ik zie eigenlijk altijd, dus dan wil ik ook zo. Nou ja, of dat kort is. maar ik weet niet wat er veel te reageren valt, eerlijk gezegd. Ik heb mijn punt gemaakt. En ik denk dat we het in de basis oneens zijn. Oké, Afronden, we sluiten het niet uit. Zoals ik zeg, we moeten doen wat we moeten doen om onze doelen te halen. Maar het heeft voor ons simpelweg niet de voorkeur, omdat het duidelijk is dat wind- en zonne-energie een stuk veiliger zijn. En we hebben betrouwbaarheid, daar kunnen we nog aan werken. Daar geloof ik oprecht in. Oké. Javed, Sjoerd, Jade, Bart.
Ik wil nog heel kort even weten, sta jij ook op de lijst? Ja. Waar een plek? Ik sta op nummer 6 op de lijst bij D66. Oké. Dus mooi is heel spannend. Ik sta nummer 8 op de lijst. Oké. Wat een spannend. Mooi. Ja. Op 16. Op 16, oké. En Bart op 12, dat hadden we Ja. gezien. En we willen wel even weten, Bart, wat heb je allemaal gestudeerd nou voor meteen? Ik denk als je interesse ergens in hebt en als je de hele dag kapot ergert op partijen die er weinig verstand van hebben, dat je het zelf Dat is ook wel leuk. Ik studeer technische bedrijfskunde, dus dit heeft daar weinig te maken met. Ja, wat doe jij? Ik ben raadslid voor GroenLinks Venlo en ik studeer philosophy, politics en society. Mooi, in Maastricht of in... Nee, Rijnwijk. Nee, Ja. ja, dat is slecht voor de hand. Ja. Sjoerd, wat... Ik doe een master recht en arbeid, arbeids- en gezondheidsrecht. Ik ben zelf ook slechtziend, ik zie zelf op 5%, maar ik meen jou te herkennen van de rechterval. Ja, dat klopt. Ja, nou dat klopt. Hiervoor ben ik 4 jaar lang grondtechnicus geweest op Camelot. Na mijn propolis in het HBO heb ik besloten recht te gaan studeren op de universiteit. Vandaar dat ik ken het inderdaad. Ja. Nou, dankjewel. Loop even terug naar de plek, daar gaan we de 4 volgende. En de